Als je deze video ziet, is de kans groot dat je bezig gaat met het maken van je cv. Omdat je gaat solliciteren voor een baan, een stage of een BBL-plek. Maar waarom is een cv nou zo belangrijk? Een cv is jouw visitekaartje, jouw eerste indruk voor een werkgever. En een werkgever ziet heel veel cv's, dus het is belangrijk dat jij opvalt tussen de rest. In jouw cv komen eigenlijk 4 vragen naar voren. Wie jij bent, wat je weet, wat je kan en wat je wil. Deze 4 vragen behandelen we ook in een andere video, als je hier meer over wil weten. Het is belangrijk dat jouw cv mooi en gestructureerd is, zodat je een goede eerste indruk achter kan laten en dat een werkgever binnen een paar seconden al kan zien bijvoorbeeld wat je hebt gedaan en wat je graag zou willen doen. Dit is een voorbeeld van een cv met een slechte structuur, waarbij de verschillende lettertypes zijn gebruikt en de kopjes ook niet duidelijk zijn en het niet duidelijk is wat iemand precies heeft gedaan. Dit is een voorbeeld van een cv waarin dat wel goed is. De kopjes zijn duidelijk, er staat informatie in over wat iemand heeft gedaan en je kan in 1 oogopslag binnen een paar seconden lezen wat iemand allemaal heeft gedaan. Een cv is overigens altijd maximaal 2 pagina's. Via jouw trajectbegeleider kun je al cv-templates krijgen die je zelf kan invullen met jouw ervaringen. Vraag aan je trajectbegeleider voor deze templates. Een ander idee voor een mooie layout, een mooi design, is het gebruik van Canva. Met Canva kun je van tevoren cv-templates downloaden die je zelf kan aanpassen en kan invullen. We gaan nu door met alle onderdelen van het cv en we beginnen bij de persoonlijke gegevens. Bij deze persoon is het niet duidelijk hoe we deze persoon bijvoorbeeld kunnen contacten per telefoon. En het is altijd belangrijk bij jouw persoonlijke gegevens dat alle belangrijke informatie daar staat beschreven. Ook is het e-mailadres wat deze persoon gebruikt niet professioneel. Zorg dus altijd dat je de relevante persoonlijke gegevens of personalia aangeeft. Hier staat duidelijk een telefoonnummer, een e-mailadres, ook een LinkedIn-pagina. Als je die toevoegt, zorg ook dat je LinkedIn mooi is en duidelijk en dat je een goed profiel hebt. Ook heeft deze persoon aangegeven dat arbeidvrij is toegestaan, dat diegene een Nederlands verblijfsvergunning heeft. Dat is fijn voor de werkgever om te weten. Veel andere informatie hoef je niet per se toe te voegen. Je mag je nationaliteit toevoegen, maar dat hoeft niet. Ook je burgerlijke staat en het aantal kinderen dat je hebt kun je toevoegen aan persoonlijke gegevens, maar dat hoeft niet. Dan de foto. Deze foto is niet heel aantrekkelijk. De persoon op deze foto kijkt boos en het is een hele overbelichte foto. Het is onduidelijk. Zorg dus altijd dat je een duidelijke foto hebt. Dit is een betere foto en veel meer uitnodigend. De persoon op de foto lacht, er is een duidelijkere belichting van de foto en de achtergrond van de foto is neutraal. Dan het persoonlijke profiel. In het persoonlijke profiel kun je in ongeveer 3 of 4 regels aangeven wie jij bent en wat je wil. Dit is geen goed voorbeeld, omdat hier alleen staat dat iemand heeft gestudeerd en naar wat voor baan deze persoon op zoek is. Maar we willen toch net iets meer weten van deze persoon. Dit is dezelfde persoon, maar dan met een uitgebreider profiel. Het staat bovenaan het cv omdat het het eerste is wat de werkgever leest. En het is duidelijk waar deze persoon een passie voor heeft, voor computers. En waar deze persoon goed in is. Hij bijt zich graag vast in vraagstukken en gaat door totdat hij het opgelost heeft. En als laatste is het ook belangrijk om te lezen waar deze persoon naar op zoek is. Een baan in de techniek waar hij kan blijven leren en doorgroeien. Dan opleidingen.
Het is natuurlijk belangrijk, als je het hebt over de vraag, wat weet jij? Dat je aangeeft wat voor opleiding je hebt gevolgd. Het is in dit cv alleen onduidelijk wat iemand heeft geleerd in die opleiding, maar ook wat voor opleidingen deze persoon precies heeft gedaan. Wat heeft deze persoon gedaan op de universiteit en wat was bijvoorbeeld een kortere opleiding, een cursus. Ook is de volgorde niet duidelijk. Zorg dat de volgorde op je cv altijd gaat van het meest recente bovenaan naar het minst recente onderaan. In die volgorde. Dat geldt ook voor je werkervaring. Dit is een voorbeeld waarin dat beter is aangegeven. Het is duidelijk dat deze persoon een bachelor heeft gedaan en een master als opleiding. Ook waar deze persoon zijn of haar scriptie over heeft geschreven. Dat is belangrijke informatie, omdat deze persoon interesse heeft in werken in de techniek en deze studie ook aansluit op dat vakgebied. En apart heeft deze persoon aangegeven wat voor cursussen hij heeft gevolgd. Dus cursussen zijn kortere opleidingen die niet bijvoorbeeld een opleiding zijn via de universiteit. Dus bijvoorbeeld een korte computercursus of je Nederlands cursus. Als je een diplomawaardering hebt, geef dat dan ook aan je cv, zoals je kan zien onder het kopje Bachelor Rechten. Dan de werkervaring. Wat belangrijk is in een cv, is dat je ook altijd let op de spelling. Je ziet dat hier veel spelfouten zijn gemaakt. Dat herken je aan de rode draadjes onder elk woord. Zorg dus dat je je spellingscontrole aan hebt op Nederlands als je je cv maakt. Daarnaast is het ook niet duidelijk wat deze persoon heeft gedaan. Hij heeft gewerkt als vrijwilliger, maar wat heeft hij dan gedaan? Ook staat er bijvoorbeeld onder loodgieter helemaal niet wat hij voor taken had. En nogmaals, het layout van de cv is belangrijk en hier is de layout niet kloppend. Het staat allemaal schots en scheef en door elkaar en is niet duidelijk. In dit cv is het duidelijker. Je ziet dat deze persoon inderdaad als vrijwillige monteur heeft gewerkt. Dat is belangrijke werkervaring voor zijn droom om te werken in de techniek. We zien ook dat bijvoorbeeld toen hij als loodgieter werkte, wat voor taken hij had. Het is duidelijk en gestructureerd opgeschreven. Er staat een titel, waar deze persoon heeft gewerkt, van wanneer tot wanneer en wat zijn taken of verantwoordelijkheden waren. Onder bijvoorbeeld administrateur en elektromonteur vind je ook nog eens de behaalde resultaten. Dus wat heeft deze persoon bereikt door deze baan? Het is belangrijk dat je juist bij werkervaring altijd goed kijkt ook naar de vacature. Naar wat voor verantwoordelijkheden en taken worden er gevraagd binnen de vacature? En kan ik mijn cv dan zo beschrijven dat het ook aansluit bij de vacature? Als hier in de vacature staat dat bedrading vervangen een belangrijke taak is, dan heeft deze persoon daar al ervaring mee en dat kan je dan direct zien in het cv. Dan nevenactiviteiten. Nevenactiviteiten zijn activiteiten die je hebt gedaan naast je baan of studie, vaak op vrijwillige basis. Dus deze persoon heeft waarschijnlijk ongeveer 1 dag per week gewerkt als ambulancemedewerker. Ook hier is het weer belangrijk dat je aangeeft wat je hebt gedaan, wanneer je dat hebt gedaan, waar je dat hebt gedaan en wat jouw taken waren. Nu is het voor de werkgever veel duidelijker wat voor verantwoordelijkheid deze persoon had toen hij werkte als ambulancemedewerker. Dan de taal. Het is belangrijk om aan te geven welke talen je spreekt en ook bijvoorbeeld wat jouw niveau is met Nederlands. Maar het is onduidelijk op dit cv wat iemands niveau dan was. Hier staat het wel goed aangegeven. Geef altijd aan met woorden zoals matig, voldoende, goed of uitstekend wat jouw taalniveau is. En je kunt ook jouw taalniveau aangeven middels de niveaus van A1 tot en met C2. We weten nu dat deze persoon Nederlands spreekt op B2-niveau. En we zagen ook onder cursussen dat hij ook al zijn staatsexamen heeft behaald. Begin altijd je talen met Nederlands.
Dan interesses. Interesses laten een andere kant zien van jou. Je hebt misschien hobby's waar je geen werk in hebt, maar wat je wel belangrijk vindt om te doen. Dit is dus een mooie toevoeging op je cv. Maar wees hierin wel specifiek. We zagen bijvoorbeeld bij de vorige persoon dat hij houdt van sporten. Maar geef dan aan wat voor sporten je interessant vindt. Zoals bijvoorbeeld zwemmen. Daarnaast stond er ook dat deze persoon houdt van lezen. Ook dan, geef aan wat je dan interessant vindt aan lezen. Deze persoon houdt van lezen over poëzie en lezen over politiek. Als laatste, mijn toegevoegde waarde. Als je nou een kort cv hebt en nog niet zoveel ervaring hebt om toe te voegen, betekent dat niet dat je dingen niet kan of dat je geen vaardigheden hebt opgedaan. Daar kan je mooi het kopje mijn toegevoegde waarde voor gebruiken. Daarin kun je een competentie, een vaardigheid aangeven en dan een goed voorbeeld aangeven waarin die vaardigheid naar voren komt. Dit was een korte uitleg over hoe je jouw cv maakt. Vraag aan je trajectbegeleider of ze eens naar je cv kunnen kijken en dan kunnen ze je verder tips geven. Je kunt ook onze andere video bekijken over de 4 vragen en over het maken van een motivatiebrief. Veel succes!